Dus iedereen weet ondertussen dat dat de 6 is. Hè. Dat is gewoon hier, dat eerste zicht, dat lijkt nog een andere kant, dat is de 6. Om dat rund te beginnen, moeten we eerst al de schouder afsteken. Want die belegt hier heel dat karkas. Dus als we hier al beginnen uitsnijden, dan gaan we altijd stoten op dat schouderblad. Want dat schouderblad dat zit hier, dat belegt eigenlijk heel die karkas. Dus we gaan die schouder er eerst afhalen. En hoe gaan we dat doen? We gaan het op de gemakkelijkste manier doen. Dat is hier en tussen de vijfde en de 1, 2, 3, 4, 5. Dus de vierde en de vijfde gaan we insnijden. En dan komen we op een been uit. Dat gaan we doorzagen. En dan gaan we die schouder van hieruit kunnen laten vallen. En hebben we die schouder eraf. Dus tussen de vierde en de vijfde, 1, 2, 3, 4, 5. Wat ik over dat voorkwartier nog wil zeggen, het zijn nog weinig slagers die dat uitdelen. Hè. Maar wat is het voordeel van dus een rund in de beenwerk te kopen? Dat is kwaliteitscontrole. Dus zo een rund in karkas kun je veel beter beoordelen dan dat het allemaal vaak gepakt zit en zo. Dat was ons rund een heel goed. En dan kun je 6 keer 6 keer gaan opdoen en dan weet je per een week later wat het allemaal geweest is. Hè. Dus als je in karkas aankoopt, hè, dat is voor de slager veel duidelijker. Hè. Je moet altijd wel even de moeite doen, een slachthuis rijden en dan kun je nog zeggen van te veel vet of dit is dat, we pakken die anderen of zo. Want eens dat het vacuüm zit, heb je eigenlijk niks meer te protocol. Dus dat is het voordeel van in karkas kopen. Nadeel is, je haalt een hoop werk in huis. Hè. Als je dan een goede slager voor hebt, of een goede gast, dan rendeert dat zeker om dat ook nog zelf te doen. Vooral omdat je dan ook alles in huis hebt. Mensen die, of slagers die onderdelen kopen, en ze gaan zo'n vraag stellen voor mij een stuk van de pastoorshoed, of voor mij een stuk sessie, of voor mij het klein zenuwstuk, bepaalde specifieke benamingen, dan gaat hij namelijk voor zeggen, dat heb ik niet. Het is eigenlijk een beetje beroepsman onwaardig dat je dan moet gaan zeggen, ja dat heb ik niet, ik zal het eens bestellen tegen volgende week, want dan lijkt het wel alsof dat je een gewone kruidenier bent en zegt, ik heb me verzorgd, maar ik kan het eerst bestellen en dan brengen ze bij mij een keer het uit. Nee, we zijn stielmannen, daarom zou ik altijd zeggen, koop zoveel mogelijk in karkas en dan heb je alles in huis, je kunt iedereen bedienen. Het nadeel is dat je creatief moet zijn, want in de zomer is er de koel van stoofjes niet goed. Hè? En in de winter wel. Dus dat is altijd creatief denken van, stoofjes gaan minder zijn, het is slecht weer, of het is goed weer, het gaat minder zijn. We gaan proberen wat meer satévlees eruit te halen en zo. En zo probeer je altijd rond te werken. Zo noemen we dat. Een stuk in het karkas proberen op een week of op 14 dagen helemaal rond te werken. Dat er niet nog maar een rest in de frigo liggen. Want als er ondertussen een vers binnenkomt en je zit nog met van alle stukjes waar er weinig vraag naar is, maar je laat het gewoon liggen en wacht tot er iemand achter vraagt, kan niet marcheren. Want tegen iemand achter vraagt is het al een beetje bedorven. En die gaan er dus ook nooit meer achter dragen. Dus je moet al op voorhand anticiperen op de mogelijkheid van gaat het weggaan, gaat het niet weggaan en snel reageren. En dan kun je rondwerken noemen ze dat. En dan houdt je er een goede rendement uit. Lukt dat rondwerken niet, dat kan zijn dat de buurt waar je helemaal geen stoofjes moet en al heel rustig, dan zijn we wel verplicht van alleen de achterste kwartieren te kopen of onderdelen te kopen. Ik zeg altijd, de klanten dat kun je wel opvoeden. Je kunt de klanten opvoeden. We moeten in de winkel echt wel mondje optrekken en zeggen, ik heb een beetje goed, ik heb dat. En dan die curiositeit opbrengen en dan zullen ze altijd eens proberen. En het moet natuurlijk goed zijn, je moet ze niet fokken. Ik heb hem heel goed en een stuk van de rib meegeven en dan moet je eens bakken. Volg ik zelf. Je moet er helemaal achter staan en weten waar het mee bezig zijn. Dat wil ik nog heel even zeggen over dat voorkwartier. Waarom zo'n ding in huis halen dat je het uitgeprobeerd kunt kopen, dat hadden we in kaart. Er zijn verschillende voordelen aan, behalve dan het werk. Dat is nog een nadeel. Sinds de GRM-problematiek, dat is
is gekomen met de dioxinecrisis, dat is ook gekomen tegelijkertijd met vooral dan de dode koeienziekte. Vroeger werd de beenderen en zo werd overal nog wat in verwerkt, maar dat schitterende producten teweegbracht ook, werd er een deel nog terug in de voeding. Berenmeel werd ook nog in voeding gedaan, maar natuurlijk als de dieren dat ook weer terug opeten, dan was er een dode koeienziekte, een BSE-probleem. En op een gegeven moment hebben ze gezegd, oké, die wervels, dat mag niet meer. Dan noemen ze een groot risico. Het gevolg is dat op het moment dat die problematiek om de deur kwam, dat al die afvalophalers de prijzen al 2x3 deden en die profiteerden daar nog eens van ineens grote kosten op te leven. Onterecht, absoluut onterecht, dat was het. Het gevolg is wel, als nu die afvalbak elke week goed vol zit, dat kost geld. Als je dus alles vacuüm in laat komen, dan zit er een plastic zakje bij het gemeenteafval en zal er nog niet te veel in een wereldbak zitten. Hè. Dus dat is ook wel om rekening mee te houden dat je zegt van ik ga dat eens uittellen. Voor mij dat is goedkoop, dat is veel goedkoper dan dat ik het vacuüm aankoop, maar je moet met alles rekening houden. Er komen heel wat beter naar. Maar die problematiek, dat verstaat iedereen. Hè? 1, 2, 3, 4, 5, de vierde en de vijfde rit. Wat ik nog wil zeggen, dat is grossisten. Dat kan misschien een dag van vandaag minder zijn, maar in mijn tijd was het zeker nog zo. Er zijn zeker ook deugnieten bij. Je hebt een marktprijs. Ik zeg zo maar wat. Het voorkwartier kost u 4 euro de kilo en een achterkwartier kost u 8 euro de kilo. En in de zomer, wanneer er heel veel achterkwartieren besteld worden, dan snijden ze het voorkwartier hier af en dan hangt deze 20 kilo aan dat achterkwartier. 20 kilo meer dan 8 euro is 40 kilo in de rekening van 4 of 8 stellen. Dus als je zegt van oh, ik heb een schitterende prijs gehad voor mijn voorkwartier, maar als dit bij het achterkwartier aanhangt, dan zit je dan zit het bedrogen. Ik bedoel, het moet werkelijk in de juiste verhoudingen afgestoken worden. Maar iedereen probeert creatief te zijn. Maar die kunnen er ook nog aan. Maar dat gaat er nou tegenwoordig wel minder en minder. Dus hier heb ik heel dat voorkwartier doorgestoken. Ik zal het zo laten zien. 1, 2, 3, 4 ribben laten we aan de spier en nek. En we laten hier nog 4 ribben, maar soms zijn er dan met 3, want dan kan het effect dat de grossisten altijd nog 1 rib meer dan het kwartier laten, dan het voorkwartier. Dus als je van hieruit begint te tellen, is het altijd juist. Dan kan je niet nog ribben bij hebben. Dus dat is altijd juist 1, 2, 3, 4 vanuit de nek geteld, dus de ribben en de 5 doorsnijden. We kunnen dat niet helemaal doorsnijden, want hier zit een schouderblad. En in dat schouderblad loopt hier nog deels door. Dus om die schouder eraf te krijgen, moeten we dat schouderblad doorzagen. We gaan dat eerst doorsnijden. En dan moeten we die schouder er hier vanaf halen. Hier hangt je schouder nog redelijk recht en heeft je nog geen contergewicht. Maar eens dat je een beetje los begint te komen, komt je door zijn gewicht doorhangen en dan is het al een stuk gemakkelijker. Maar dat is allemaal ook redelijk heavy, zwaar werk. Dus hier
Dat is het schouderblad. Dus de schouder zelf hier lossnijden van het karkas, dat is vrij gemakkelijk, vrij eenvoudig. Dan gaan ze de weg wel wat zoeken, maar hier zit de gepelde van de schouder. En je wil dat niet zien. Daar moeten we een beetje voor oppassen. Maar als we die kapot snijden, dat is nou ook niet zo erg, maar dat is wel een schone biefstuk. En daar moeten we dan op letten dat we die niet naar de knoeien helpen. Ik kan het direct uitleggen waar die zit. Dat is de schouderplaat. Hier zit de schenkel. De schenkel zit hier. Hier zit de schouderpijp. Dat is een massief been. En hier de schouderplaat. Schouderplaat van het varken, of dat is zo'n plat been. Hierop ligt een gepelde. Dus je moet hem hier los snijden. Maar dan hier moet je even over het been snijden. Want dat stoofvlees moet hiermee af. En als je hier kunnen sommigen wel eens hun weg kwijt zijn. En dan snijden ze die biefstuk ook kapot. Dat is wel de bedoeling dat hem deze blijft zitten, want dat is wel een goede biefstuk. En dat zit er al niet veel aan een voorkwartier. Dus we gaan zuinig zijn op de biefstukken die er aan zitten. De benamingen van het voorkwartier, ik weet niet of je daar al tegengekomen bent of dat je zoals in de cursus onbekijkt bent geweest. Bij kalf. Wat is? Bij kalf hebben we dat gezien. Ja, met kalf. Wilde jij daar van onder eens even vastpakken? Ja, dat hem? Oké. Dus dat is de